Oertje en Encore van de Norwegian Cruise Line brengt cruisen naar een geheel nieuw niveau. En wij gaan je laten zien waarom dat is. We laten je graag een kleine selectie zien van de hutten aan boord van de Encore. We beginnen met een balkonhut en gaan vervolgens naar een mooie selectie van de Haven Suites. Het De Haven-gebied is exclusief toegankelijk voor gasten die in een suite verblijven. Geniet in privésfeer van een luxe lounge, eigen restaurant en een groot overdekt zwembad. De avond is aangebroken op de Norwegian Encore en wij gaan zometeen eerst dineren in de teppanyaki, waar koken tot een kunst wordt verheven en live cooking op hoog niveau wordt vertoond. Daarna gaan we de andere restaurants ontdekken, de bars afstruinen en staat er een spectaculaire show op het programma. Norwegian Cruise Line heeft een uniek concept aan boord, genaamd Free at Sea. Dit biedt je de mogelijkheid om 2 opties te kiezen uit 4 pakketten. Namelijk een wifi-pakket, een specialiteitenrestaurantpakket, een drankenpakket en een excursietegoed. Deze extra's kost je ongeveer 100 euro voor een week cruisen. Een goede deal dus. Altijd al eens willen ervaren hoe het is om te vliegen, in een Formule 1 auto te racen of op een safari te gaan? In de Galaxy Pavilion kom je erachter door tal van virtual reality games en simulators die je meenemen naar een compleet andere wereld. En dan het absolute hoogtepunt van de Norwegian Encore. De Speedway. Het is de langste kartbaan op zee en staat garant voor een pure adrenalinekick, hoog boven de golven.
Ons bezoek aan de Encore zit er alweer op. En het schip is daadwerkelijk van een andere klasse. Van go-karts tot laserdeck, van een sneeuwruimte in de sauna tot waanzinnige glijbanen en van een uitgebreid buffetrestaurant tot live cooking. De Encore heeft het allemaal. We sluiten ons bezoek af met een lekkere koffie van de Starbucks en gaan zometeen weer op weg naar huis.